Hallo iedereen, ik ben Sharon Ravenberg en ik heb uiteindelijk de tijd genomen om te zitten en te filmen en een video voor jullie, om twee video's voor jullie te filmen, deze en een make-up look, een actual make-up look, deze natuurlijk, het is een simpele natural make-up beat, hoe je het wilt noemen. Maar dus dit heb ik voor jullie gecreëerd. Ik wil dus een kleine introductie doen voordat ik echt van start ga met mijn YouTube kanaal. Dat betekent dus dat ik een beetje ga vertellen over mezelf. En dat ik En dat ik dus dat ik jullie zo'n beetje ga vertellen wat ik op mijn kanaal ga presenteren en wat ik allemaal ga doen. Zo, ten eerste zien jullie het al. Ik hou van make-up. Ik ben make-up verslaafd. Nog niet verslaafd, maar ik ben een make-up liefhebber. Ik ben een make-up enthousiast. En dat betekent dus dat er overwegend make-up video's op mijn kanaal te zien zullen zijn. Maar zoals velen van jullie weten, ben ik ook zangeres. Ik zing ook een beetje. Dus ik ben verbonden aan een muziekformatie, aan een band. Dus jullie zullen misschien ook daarvan een paar vlogs zien of whatever. Ik zal zoveel mogelijk ook proberen een paar haarvideo's te doen. Ik heb een heleboel in petto, maar we moeten stapvoets beginnen. Zo, dat is 1. 2. Waarom ben ik eigenlijk met YouTube begonnen? Nou, ik wilde het al lang. Ik heb al een hele lange poos, gezeten en erover nagedacht. En ik was gewoon bang om de stap te nemen. Ik durfde niet. Ik vond dat ik niet genoeg equipment had. Bla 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 bla. En gaat het me lukken? Gaat het niet lukken? Wat zal men van me denken? En bla bla bla. Maar ik heb besloten, ik ben eigenlijk al niet meer een type die zegt van, ik ben niet meer een type die zegt van, die vaak genoeg denkt van wat zal men hiervan denken, wat men dit, men dat, men. Als je het goed vindt, vind je het goed, als je het niet goed vindt, vind je het niet goed. Simpel. Dus ik heb uiteindelijk gezegd van, nee Sharon, doe wat je wil het doen, doe het. Ik vind het leuk, ik kijk naar YouTube video's en het is leuk. En ik weet dat ik het ook leuk zou vinden of leuk ga vinden om ook een beetje om content te creëren. Snappen jullie? En waarom ik het ook doe is omdat we in Suriname zelf niet echt veel influencers hebben die bezig zijn op YouTube. Heb ik het ook nog over influencers die een donkere huid hebben, als ik het een beetje mag specificeren. Toch? Tot nu toe ken ik maar twee influencers. Dan heb ik het over content creators op YouTube. Die er zijn. En die zijn dus Gifted Saar en Melanin Mills, als ik het goed heb. En die twee eigenlijk. Alleen tot nu toe zijn dus de vrouwspersonen of de vrouwen met een donkere huid die bezig zijn op YouTube, die een beetje actief zijn op YouTube. YouTube, god. Ja, ik zeg altijd YouTube. Die tube komt niet makkelijker uit, maar goed, het is YouTube. Anyway, en ik heb dus besloten van, ik dacht bij mezelf van, laat me dat maar doen. En laten we zien wat het wordt en wat er van terecht komt. Als ik ook een klein beetje impact kan hebben op onze melanin ladies, waarom niet? Vrouwen met een donkere kleur zijn meestal bang om kleur te dragen. Men heeft het ingeprent dat soort dingen ons niet staan. Maar geloof me, niet om wat. De melanin ladies zijn de beste ladies om kleur te rocken. To rock color, we need black women. En het is gewoon zo. En geloof me, we moeten het durven. En ik persoonlijk durf het. Ik durf het echt. Ik durf gewoon met roze haar te lopen. Ik durf met
rood haar te lopen. Ik durf met turquoise haar te lopen, snap je? Maar natuurlijk niet. Moet het gelegen zijn, want je kan niet naar een receptie gaan met gekleurd haar of noem whatever. Maar, hallo dames, voel je gewoon vrij, ja? Niemand moet je komen zeggen dat het niet mooi is. Geloof me, het is mooi. Oké. Dus dat is een van de redenen. Ik wil dat wij als Surinaamse, Afro-Surinaamse vrouwen trots moeten zijn op onze huidskleur is 1. Ik ben heel trots op de mijne. Toch? Niemand moet ons komen zeggen van rood haar staat je niet. Niemand moet je komen zeggen blond haar staat je niet. Niemand moet je komen zeggen je kan geen oranje lipstick dragen. Je kan geen gekleurde eyeshadow dragen. Niemand moet jou dat komen zeggen. En die barrière wil ik eigenlijk een beetje verbreken. Als ik het zo mag zeggen. En wat nog meer. Ik denk dat persoonlijk ook een afleiding voor mij zal zijn. Is of zal zijn. Omdat ik me dan een beetje bezig ga houden. Weet je. Ik kom sowieso... Is het leuk als je ook van anderen hoort wat zij leuk vinden of wat je kan doen of wat voor content ik kan creëren en noem maar op en bla bla bla. Dus ik zie het, it seems to be fun. And I really want to try it, so I will try it. En ik heb natuurlijk jullie steun nodig en daarom dus die introductievideo. Ik weet dat die video misschien een beetje lang is, dus ik ga het een beetje editen. Misschien wordt het een video van... 5 minuten, 6 minuten. Maybe. Maar goed, ik wil jullie dus alvast zeggen: subscribe to my channel. Abonneer. Klik dat notificatiebelletje zodat je een notificatie krijgt als ik een video upload. Ik wil nog 1 ding bijvoegen of toevoegen. Ik kom met positive vibes en ik verwacht of ik wil ook alleen maar positive vibes op mijn kanaal. Ik wil niemand die negatieve comments kan plaatsen. Het is natuurlijk zo dat je nooit ieder tevreden kan stellen, toch? En er zullen ook mensen zijn die me niet mogen of misschien niet leuk vinden. Hetgeen dat ik presenteer niet leuk vinden. Voel je vrij om uit die video te klikken. Er is genoeg content op YouTube. YouTube heeft 100.000 kanalen. Je kan klikken op wat je wilt. Als je mij niet leuk vindt, als je hetgeen dat ik presenteer niet leuk vindt, klik eruit. Het moment je iets nonsens gaat posten, dan moet ik het, ik moet het zo zeggen, want men post letterlijk nonsens van tijd tot tijd. Als je rommel gaat posten, als je nonsens gaat posten, ga ik je blokken. Ik ga je comment deleten, ik ga je blokken. Kom geen, als dit je niet interesseert, klik er niet op. Want je verliest eigenlijk je tijd. En je komt onnodig met je negatieve energie die wij niet nodig hebben. Laat de mensen wel klikken. Laat de mensen die het leuk vinden, ervan genieten. Snap je? Maar kom niet met je onnodige negatieve energie of met je fake ass. En dan kom je een heleboel rotzooi op mijn kanaal posten. Ik ga je blokkeren, ik ga je verwijderen. Dus ik heb dat niet nodig. Voel je ook altijd vrij om ook advies te geven. Want ik leer ook nog steeds. Is 1. Ik zou ook graag van jullie willen weten wat ik kan doen op mijn kanaal. Dus ja. Ik hoor graag van jullie. En ik zie jullie comments tegemoet. Reageer beneden, subscribe to my channel, klik dat notificatiebelletje. Ik beloof niet dat ik elke week of dat ik 2 dagen per week een video ga posten of 3 dagen of whatever. Ik beloof niet. Wat ik wel kan beloven is dat ik wel consistent zal zijn met mijn kanaal. Ik zal dus genoeg content creëren of genoeg inhoud creëren zodat jullie van me kunnen genieten en dat jullie mijn channel kunnen volgen.
Ik heb ook een Instagram. Dat is Sherylicious. Ik zal het hier ergens posten. Zodat jullie me daar ook kunnen toevoegen. Of ja, dat jullie me daar kunnen volgen. Ik heb ook een een Facebook pagina. Die zal ik ook hier plaatsen. Kunnen jullie me daar kunnen jullie die liken. Ik zal dus ook altijd een beetje actief. Ik zal ook altijd actief zijn op mijn Instagram. Ik zal ook actief zijn op Facebook. Dus jullie kunnen me daar volgen. Sorry. Het is alleen de avonduren. En ik heb slaap. Want ik moet morgen gaan werken. Maar ik wilde dit zo graag doen. Dus ik heb de tijd genomen om die video te filmen. En hopelijk zie ik jullie bij mijn volgende video. En ik kijk echt uit naar jullie reacties beneden. Plaatsen jullie je reacties. Welke video's jullie heel graag willen zien. Ik heb heel veel in petto. Maar ik kan niet alles in één video plaatsen. Wat ik allemaal wil doen. Maar gaandeweg, als jullie me blijven volgen op mijn social media. Zullen jullie dus iets meer van me te weten komen. En wat ik allemaal wil doen op mijn kanaal. En sorry voor het beeld. Ik weet, het is niet het beste beeld. En ik heb niet genoeg lighting nu. En ik ben, het is 's avonds, dus sowieso ook minder licht. Dus mijn verontschuldigingen daarvoor. Maar ik zorg ervoor dat de volgende video's veel beter kwaliteit zullen zijn. Ik zie jullie graag een volgende keer.